spiegelbeeld is vanmorgen ook niet je dat. Je bent toch zo mallig. Je zegt de dingen altijd zo gek. Oh, ontbijttafel zal zeker afgeruimd moeten worden. Ja, meneer. Stuur Hadden naar mij toe. Ontbijttafeltje afruimen, meneer. Stuur Hadden naar mij toe, ogenblikkelijk. Goed, meneer. U hebt zeker in een zuur augurk gebeten, meneer. Ik heb me al te voelen. Dag. Wat een ochtenduurtje heeft die Hanna. Ja. Nou, ik zal toch maar gauw gaan. Hij neemt de mattenklopper mee. Ja? Dan kun je je verdedigen. Zo, ben je er eindelijk, Hanna? Is er iets, meneer? Ja. Krijg ik voortaan altijd lauwe thee bij mijn ontbijt? Lauwe thee? Die was kokend heet toen ik hem hier neergezet heb. Zo, nou, dan heb je hem zeker gisteravond hier neergezet. Ach, nee, meneer, maar als ik u boven hoor rondrommelen, ga ik altijd het ontbijt klaarmaken, zoals altijd. Als jij mij, zoals je noemt, boven hoort rondrommelen, Hanna, dan wil dat nog niet zeggen dat ik dan meteen naar beneden kom. Nou, anders wel. Ja, anders wel, maar niet altijd. Ik was namelijk op zoek naar... Want dan gaat je ook helemaal niks aan. Rom nou want die rommel op. En u hebt niets gegeten? Nee, ik heb vandaag geen trek. Nou... Ja, anders wel, maar niet altijd. Ik zal verse thee voor u zetten. Ja, dat is me goed ook. En een beetje vlug, alsjeblieft. Oh, en Pom heeft de ochtendpost op het bureau gelegd. Huh? Ochtendpost. Ochtendpost. Dat is ook iets om mijn humeur op te vijzelen. Ochtendpost, hier, alsjeblieft, dat dit weer. Wat is dat? Gebroeders Gerbrand, Schervenaren. Zeg maar niks. Zie je weer een of andere reclamefolder of weet ik veel. Al die onzin die altijd gestuurd kreeg. Waar zit het hier nog? Dat is wat tegen de rekening. Zo. Wat? Wat is dat? Oom Henry heeft zich twee kostuums laten aanmeten. En durft mij de rekening te sturen. Wel, Potjan Selderie, wat is dat? Dat zitten we ook nog. Nou zeg, zo heb ik meneer nog nooit meegemaakt. Zeker met zijn verkeerde been uit bed gestapt. Ik dacht toch echt dat ik hem een half uur geleden naar beneden hoorde komen. Het verkeerde been was zeker de trap niet afhalen. En meneer maar zoeken naar zijn goede been. Nou, dat heeft hij dan beslist niet gevonden. Hé, Hanna, zullen we de suikerpotten spullen met zout? Krijg meneer helemaal kippenvel. Pom, dat vind ik helemaal niet leuk. Nou, vooruit. Dat niet. Nee, weet je wat? Breng jij het maar naar boven. Och jee, durf je niet? Nee. Oh, Pommetje doet het wel voor je hoor. Maar ik neem wel uit de gang een parapluutje mee. Pluutje? Ja, als meneer tegen mij ook zo tekeer gaat, steek ik mijn paraplu op. Begrijp meneer wel wat ik bedoel. Hm? Pom, maak nou niet te veel grapjes. Hè? Ja, ga maar gauw. Ik vlieg al, Hanna. Tjikke, tjikke, tjikke. Oh, och, maak er toch geen brokken, hè, Pom, alsjeblieft. Voorzichtig nou. Komt voor elkaar, vrouwlui. Oh, zo goed. Hey, niemand thuis? Dit die, meneer? Ja, zet maar neer. Ja, meneer. Laat me niet weer koud worden, meneer. Maar dan moet je niet mee, of ik mijn thee wil drinken. Ruim die rommel op die er op de grond ligt. Jazeker, meneer. Hé, hey. Gaat u op reis, meneer? Naar Schotland? Ik op reis? Wie heeft u dat verteld? Nou, meneer, hier een brief van het reisbureau Veilig Reizen uit Schravenhaag. Ach, jongen.
alweer, Schravenhagen. Wat kan dat zijn? Wat is dat nou? Wat? Alle bommen en granaten! Niet schieten, meneer, ik geef hem over! Ik wou dat ik kon schieten! Oh, ik heb hem! Ik heb hem! Tot binnen de tweede rekening die mijn oom Harry me durft te sturen. Een enkele reis Parijs eerste klas is om wild te worden. Meneer, wat geeft het toch? U heeft toch een dikke portemonnee? Een dikke portemonnee? Hou je dat alsjeblieft buiten, hè? Niks nut. Je had hem met je grote mond. Heb je er helemaal niet mee te bemoeien, vlegel? Pardon, meneer. Ik ben geen niksnut. En zeker geen vlegel. En als ik zo naar u luister, dan is mijn mond niet groter dan de uwe. Dat is helemaal het toppunt. Nou begrijp ik waarom dat jouw werkgevers jou altijd de straat hebben opgegooid. En wat mij betreft, jongeman, kun je ook gaan. En nu onmiddellijk. Ga weg, ga weg, ga weg. Ik wil jou nooit meer zien. Ga weg. Dat is dan wederzijds, meneer. Iemand die me zo durft beledigen, zie ik liever ook nooit meer. Dag, mijn lord. Au! Oh. Oh. Is dat of vanmorgen alles misloopt? Eerst met Hanna. En nou probeert die brutale vlegel mij ook nog eens even de les te lezen. Uit! Au! Bom! Dat bedoelt meneer toch niet zo? Je hebt toch ook wel eens een boze bui? Oh ja. Oh ja, ik heb ook wel eens een boze bui, ja. Maar ik beledig niemand. En zeker niet als die iemand me niets gedaan heeft. En dat niet alleen. Hij heeft me eruit gegooid. Hij heeft me ontslagen. Huh? Oh. Ik uit mezelf wegloop als iemand me voor vlegel of niks doet uit. Je moet eerst tot bedaren komen, jochie. Nee, ik ga meteen. Trek mijn pakken, neem mijn spullen en ik smeer hem. Nee, Pom. Dat is niet goed. Je moet eerst rustig worden, dan ziet alles er heel anders uit. Het is ook geen pretje voor meneer. Dat is geen pretje voor meneer. Mij eruit te gooien. Pom, nee, maar hij was zo opgewonden over die rekeningen van oom Henri. En dan durfde jij daar een grapje van te maken. Oh, schattig, Anna, hij is toch rijk en schatterijk. Ja, maar daar gaat het niet om, Pom. Hè? Als je bedrogen wordt, dan komt het niet op aan of je arm of rijk bent. Heb toe, vergeet het nou maar. Nee, Anna, nee. Ik heb me nog nooit door iemand laten beledigen. En met het dan nog uitgooien ook. Oh ja, zeker op mijn knietjes vallen. Zeg, meneer, u mag me uitschelden zoveel als u wilt. Maar laat u me alstublieft blijven. Nee, ik ga. Ja, maar dat kan toch niet? Ik ga met meneer praten. Ja. Anna, ik weet wat ik doe. Ja, maar dat kan niet, meneer. Dat mag u niet doen. U bent altijd zo tevreden over Pom. Ik laat me niet door de eerste de beste huisknecht voor gek zetten en me de les lezen. Ach, meneer, toch. U kent Pom. U weet best dat u... Hanna, nogmaals, ik weet wat ik doe en ik heb jouw raad niet nodig. Nou, ik vind het een hele verdrietige zaak. En neemt u me niet kwalijk dat ik het u zeg, maar u bent heel onrechtvaardig. Nou, jij vindt maar, hoor. Ik heb geen enkele behoefte om mijzelf te verdedigen. Wat ik zei en wat ik deed, dat heb ik alleen te beoordelen. Nou, dan wens ik u sterkte. Daarmee. Met uzelf. Ik was net op weg naar de keuken om afscheid van je te nemen. Ja, maar doe nou niets over haast, Pom. He, als je er een nachtje over slaapt, ziet alles er heel anders uit. Nee, Anna. Ik voel me hier niet meer thuis. Ach, nou overdrijf je, hoor. En niet zo'n beetje ook. Jij ziet de dingen nu eenmaal anders dan ik, hm? Maar weet je wie ik zal missen? Jou. Ik jou ook, Pom. Maar ik zal ook altijd denken, wat heeft hij het onverstandig gedaan? Dit was allemaal niet nodig geweest, hoor. En ik zal je nog wat zeggen, je bent een grote stijfkop. En meneer ook. Oh ja, meneer ook. Maar die heeft er morgen spijt van. En dan is het te laat. Nou, ga maar.
Wat zit je me nou aan te kijken? Ach, begrijp je niet, ik begrijp je niet. Nou heb je zo'n prachtige baan. En dan opeens, om een kleinigheidje, hups, weglopen maar jongens. Nee, ik snap echt niks van je. Dacht u dat ik het zo leuk vond? Hm? Nou, dat moest er nou nog bij komen. Leuk. Ik vind het schandalig. Ja, ik schaam me voor je. Ah, moeder, begrijpt u dan niet dat ik... Ik begrijp maar één ding. Dat je al je schepen achter je verbrandt als je niet onmiddellijk naar meneer Baron teruggaat. Wat? Mezelf vernederen? En om genade smeken? Oh, nee, dat niet. Maar je zei toch zelf dat meneer vanmorgen zo slecht humeurd was? Ja, nou en? Nou, en dan moet jij nog zo snugger zijn om van die domme grapjes te maken. Nee, jongen, je bent helemaal fout. Dan hoeft hij me nog niet voor vlegel en niks stut uit te maken. En dan, hoe durf jij te zeggen dat meneer zijn mond net zo groot was als de jouwe? Het is toch zeker zo? Hoe moet ik soms een centimeter gebruiken? Pom, je bent onuitstaanbaar. Je weet heus wel dat meneer Baron dat zo niet bedoeld heeft. En dan nog? Nee, jongen, jij was mis. Ja, ik was mis. Niemand wil me begrijpen. Nee, en dat kun jij weer niet begrijpen, hè? Nou ja, je kamertje is weer op orde. Kun je weer opnieuw werk gaan zoeken. Maar ik zal je vertellen dat het niet meevalt, hoor, in deze tijd. Ga mijn koffer uitpakken. Ja, Pieterpiet. Wat kunnen sommige mensen zich in het leven toch moeilijk maken? Wel, juffrouw Hanna, wat een verrassing. Ja, ik hoop niet dat ik ongelegen kom. Oh, ik zie dat u brieven zit te schrijven. Oh, nee, nee, dat is helemaal geen haast bij. Even een babbeltje met mijn vriendin Jacqueline. Maar gaat u zitten? Ja, ik zal even koffie zetten, want Aagje is even een boodschapje doen. Nee, nee, ik blijf bij even. Oh, ik had eigenlijk niet eens moeten komen, misschien. Maar wat schort eraan? Het is toch niks naars gebeurd? Ja. Er is iets heel naars gebeurd. Wat? Toch geen ongeluk? Nou, zo wil ik het wel noemen, ja. Pom is weg. Wat? Hoe bedoel je weg? Is hem iets overkomen? Oh, nee, nee. Oh, en het is eigenlijk allemaal om niks. Hoezo om niks? Oh, kijk, meneer had vanmorgen een beetje een boze bui. Oh, maar dat is helemaal niet erg. Dat heb ik ook zo vaak. Ja. Nou, Pom die kwam hem zijn thee brengen. En toen had meneer net een paar brieven ontvangen van oom Henri. Eigenlijk waren het geen brieven, hoor. Het waren rekeningen die zijn oom hem had laten opsturen. Snapt u? Nee, nee. Nou, dat is ook een beetje moeilijk. Ik snap er nog steeds niks van. Maar in ieder geval, meneer had zich enorm opgewonden, hè, over die rekeningen. En toen durfde Pom daar een grapje over te maken. Nou, dat schoot meneer in het verkeerde keelgat. Die werd woedend. Die ging Pom uitschelden voor vlegel en niks nut. En dat hij een grote mond had. Nou, en Pom liet zich ook niet onbetuigd. Het een en ander liep zo hoog op. En toen heeft meneer gezegd dat hij zijn biezen kon pakken. En wat nu? Hij heeft zijn biezen gepakt. Hij is naar zijn moeder. Tja. En wat nou? Oh, ik weet het niet. Het was allemaal niet nodig geweest. Meneer weet zoiets niet. En Pom toch ook niet. Maar heb je er met meneer nog over gepraat? Oh, ja, maar die wil niet eens luisteren. En Pom? Ook. Dat hielp ook niks. Ja, twee stijfhoofdige heerschappen, hè? Oh, toen dacht ik ineens, misschien kan u nog eens met meneer praten. Nou, reken maar, natuurlijk. Zeg, ja. Is meneer vandaag thuis? Jazeker. Nou, dan sta ik over een half uurtje voor zijn huis. Misschien dat het u lukt. Nou, we zullen even zien hoe we dat varkentje kunnen wassen. Ja. En Hanna, kijk jij wat vrolijker, alsjeblieft. Waar bemoeit Hanna zich mee? Om jou in deze hele zaak te betrekken. Dat zal ik haar eens flink gaan vertellen. Jij vertelt Hanna helemaal niks. Ik heb grote bewondering voor Hanna. Jij stoot een schiplek en als Hanna probeert het lek weer te dichten, durf jij haar dat te verwijten. Wel, potje rol. Huh? Potje rol. Oh. Mag ik misschien in mijn eigen huis de baas spelen, ja of nee? Ja, niets liever dan dit. Als het maar een echte baas is. Hm? Ja, ja, echte bazen doen ook fouten. Maar, dat doe ik ook zo vaak, hè. Maar dan proberen ze toch ook weer eens om die fouten weer te herstellen. Maar jij niet. Jij bent een stijfkop. Ik dank je beleefd. Heb je nog meer beledigingen? Dit zijn geen beledigingen, Baldi. Een mens mag ook wel eens een keer in de spiegel kijken. Ook al weerkaatst de spiegel niet zo'n goed beeld van hem. Ja, wat bedoel je daar nou eigenlijk mee te zeggen? Wat is dat nou? Baldi, we kennen elkaar nu al een paar maanden.
En ik ben erg gesteld op onze vriendschap, dat weet je. Ja. En als goede vrienden mag je elkaar ook wel eens een keer raad geven. En ook wel eens een keer de waarheid zeggen. Ja, wat wil je dan dat ik doe? Dat ik nou naar Pom toe ga en hem ga smeken? Nee. Of je alsjeblieft terug wil komen? Voor het laatste zal ik wel zorgen. Als het me tenminste lukt, hè? Ja, want Pom is net zo'n stijfkop als jij. Ja, en ben jij dan ook bereid om je boze woorden weer terug te nemen? Ach, zoiets dat flap je er soms opeens uit. Nou, dan flap je het opeens weer in ook, hè? En dan moet je ook de moed hebben om te zeggen tegen Pom dat je het zo erg niet meende en dat je hem helemaal niet kwijt wilt. Ike, weet je dat ik af en toe zin heb om jou er eens een keertje flink verlangs te geven? Hm? Ja, maar klein krijg je me toch niet. Ja, als ik dan zie dat jij eigenlijk een heel klein beetje gelijk hebt, dan... Toch niet zo'n stijfkop als ik dacht, hè? Toch een beetje een man naar mijn hart, dank je. Dan ga ik nu even naar Hanna toe, hè? Een complimentje geven. Nou ja, dat misschien ook wel. Nee, ik wil vragen of ze even wat thee bij ons kon brengen. Ja. Oh, nee, geen tijd. Ik moet eerst naar Pom. Ja, ik moet Pom opzoeken. Baldi, dank je wel dat je me zo hebt ontvangen. Dank je. En jij ook bedankt, Ike. En ik hoop dat je succes hebt bij Pom, hè? Laat ik je nu even uit. Als ik me niet vergis, bent u moeder Maaike. Ja, en u? Ik ben Ike Maris. Mag ik misschien even binnenkomen? Oh ja, alstublieft. Gaat u zitten. Nou, ik kom eigenlijk voor Pom. Is Pom thuis? Oh, hij is boven aan het opruimen. Ik zal hem wel even roepen. Nee, laat u maar. Ik wil graag eerst even met u praten. Ja. Ja, zegt u het maar. Ja. Uw zoon zal u wel verteld hebben wat er vanmorgen gebeurd is. Praat me er niet van. Zo ellendig, zo verdrietig. U weet het dus ook al. Hoe is het met Pom? Ja, hij doet stug. Wat wil je? Weer zonder werk. En dan in deze tijd met al die werklozen. Hij voelt zich beledigd, hè? Ja, hij is ontzettend gauw op zijn teentjes getrapt, ziet u? Ja, een beetje een stijfkop. Helaas wel. Maar ik heb misschien toch wel een goede boodschap voor hem. Als u hem nu even wilt roepen. Een goede boodschap? U weet werk voor hem? Oh, maar dat zou... Pom! Ja, moeder? Kom eens gauw beneden. Nu meteen? Ja, bezoek voor je. Bezoek? Ja. Oh, dag mevrouw Maas. Dag, Pom. U hier. Zal ik dan maar even weggaan? Nee, dat hoeft helemaal niet. Wij vertellen elkaar geen geheimtjes, hè? Wat jij, Pom? Nee. Mevrouw weet misschien werk voor je. Oh ja? Nou, zo zou je het kunnen noemen, ja. Hoe is het met je, Pom? Fijn dat ik je weer zie. Je weet dat meneer me er vanmorgen heeft uitgeknikkerd. Of heb jij je er zelf uitgeknikkeld? Weet je waar hij me allemaal voor heeft uitgemaakt? Ja. Rustig, Pom, rustig. Ik weet alles. Ik kom hier niet om een lijst klachten aan te horen. Ik kom hier om jou iets te vertellen. Moeder zei het al. U had misschien werk voor me. Eerst even luisteren, Pom. Jawel, mevrouw. En me uit laten praten, hè? Jazeker, mevrouw. Pom, Hanna is bij me geweest. Hanna? Wat heeft Hanna bij u te... Pom! Ja, mevrouw. Hanna heeft mij gevraagd of ik eens met meneer Baldi wilde spreken. Maar mevrouw, ja, meneer Baldi is misschien net zo'n stijfkop als jij, Pom. Misschien ben jij nog wel een grotere stijfkop. Maar ik ben bij meneer Baldi geweest. En na ons gesprek zei meneer Baldi dat hij daar spijt van had. En dat hij jou helemaal niet kwijt wil. Ja, hij had een paar onaangename brieven ontvangen. Daar had jij wat grapjes over gemaakt. Ja, dat is hem niet in het goede keelgat geschoten. Dan hoeft hij me nog niet uit te schelden voor. Pom, meneer heeft dat ingezien. En meneer zei, zand erover. En nu ben ik hier, bij jou, om jou te vragen, vriendelijk, maar toch wel direct, om ook zand erover. Dan vind ik je een echte kerel, Pom. Nou, Pom, mooier kan het niet. Een jongen kijkt toch niet zo stuurs. Nee, laat hem eerst even overdenken.
Nou, ik zal het proberen, mevrouw. Er valt hier helemaal niks te proberen. Ja. Als meneer het echt meent en zegt dat hij er spijt van heeft. Als ik dat zeg, dan is dat zo, Pom. Want je weet, ik hou niet van smoesjes. Nee, dat weet ik. Nou, moeder. Ga ik meteen mijn koffertje maar inpakken. Hé, hey, zou jij mevrouw niet eens even vriendelijk bedanken? Dat zou ik haast vergeten. Mevrouw Maris, vriendelijk dank. Ja. U bent een... Ja, zeg maar niks, ja. Wel, ik had toch wel gelijk vanmiddag. Hoezo? Nou, kijk. Ik zei tegen meneer, Pom is vast zo verstandig als jij. Nou, en nu ga ik terug naar het kasteel, want die twee zitten al met spanning op me te wachten. Zo, dag Pom. Dag mevrouw Maris. Nou moeder, ga meteen mijn koffertje weer inpakken. Ik zei vandaag nog tegen mijn kanarie, wat kunnen sommige mensen het zichzelf toch soms moeilijk maken. Maar nu zeg ik, er zijn toch altijd weer mensen die het leven wat makkelijker maken. Ja, fijn hè. Dag mevrouw. Wat sta je nou te gieten, grapje? Is er iets? Nee, niks. Nou, meneer. Hey, de thee voor u. Ach, wat heerlijk, Hanna. Dankjewel. Oh, weten jullie dat ik nou af en toe behoefte aan zou hebben om mijn huisknecht eens over de knie te leggen en een flink van de ene bil op dan de flink vlak vlander, weet je wel? Maar veel liever drink ik met jullie gezellig een heet kopje thee. Ja, nou heb ik er helaas geen taart bij, maar nog wel een lekker koekje. Oh, nou, dat vinden we toch ook goed, hè? Ik ben toch zo blij dat het allemaal weer goed gekomen is. Wat zit er nog? Feestslingers! Oh, hier is man! Oh, ja, maar kijk, heeft het... Ja. We zijn geen van alle familie van elkaar. En toch is het net alsof we één grote familie zijn. Ja, inderdaad. Hier. Ja, hier ook een twee. Wat heb je gezegd, mallegekke jonge vrouw. Ja, nou, pas toe. Ik heb een heerlijke bonbonnetje gegeven. Ja, dankjewel, man. Ja, ik zo'n schaam. Dan zeg ik, waarom zou ik nou? Het is een mooie naam. Rombertus Horlepiep. Zo heet ik officieel. Dat is beter dan Jan Jansen, want zo heten er zoveel. Pom, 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 pommetje Horlepiep. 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 Ze vragen me wel eens of ik me soms niet schaam. Dan zeg ik, waarom zou ik nou, het is een mooie naam. Robertus Horlepiep, zo heet ik officieel. Dat is beter dan Jan Jansen, want zo heten er zoveel.